ben het begonnen om mensen te inspireren hoe oors te leven. Wat meer in verbinding met de natuur. Vrijheid, zelfredzaamheid, biodiversiteit stiepje en de community werp naar op te bouwen. Waarom moest dat dan? Nou, ik denk dat het heel wichtig is in de tijden dat we nou leven en de sterke veroringen we met te krijgen hebben, is dat je mij de dingen doet, want alleen dan je het met redden, denk ik. Jullie wonen hier nog niet zo lang. Nee, dat klopt. Want waar komen jullie vandaan? Van Oldenzaal. Oké. En hoe bevalt het? Ja, goed. Ja, want het is al anders wonen als in de stad hebt. Dat klopt. Wat doen jullie anders? Gewoon wandelen, spelen buiten. En ja, en 's ochtends is het ook heel erg koud, dus dat is wel. Dus moet je de kachel aansteken. Ja. En dat is best wel. Want jullie hebben geen centrale verwarming. Dat klopt. Ja. Een kachel. Net zoals vroeger, zeg maar. Hè? Ja. Ik van mijn oma weet de kolenkachel opstoken. En ja, de 6 uur is het de kachel aansteken. Dan begint het inderdaad. En meestal duurt het een uurtje, zeker nu met deze kou. Normaal is het een half uur is het warm. Maar nu moet ik echt wel een uur uittrekken. Wil ik het een beetje aangenaam te hebben. Dat hun rustig kunnen ontbijten 's ochtends. Want ja, je wilt toch wel lekker warm zitten als je je boterhammetje smeert. En de boter niet bevroren is. dat is het dan in wezen. Dus het is vroeg opstaan en dan kunnen we lekker naar school. Hier ben ik, ja. En dat is een Finse kotta. Hey jongen. Ik heb via Marktplaats gekocht voor een habbekrat. Alleen nog toen weer de wat nodige al verrot. Dus dat hebben we nijmaken. Ja, het is een oud dingetje. Het ziet nogal op het naam. Dus ik ga wel zo vol mogelijk dichtmaken. Als het hier in Wennen s'nachts is het natuurlijk wel koud. Hè? Vannacht weer min 2,3. Nee. Nou, dan dat het kacheltje aan en dan is het echt een 10 minuten, een kwartiertje. Dan is het hier warm. Dan is het lekker. Stralingswarmte is zo lekker van de kachel. Dat is echt heel noffelijk. Ja. Maar het is wel even wennen. Ja, vroeger als band had ik het wel mij maken voor zelfs. Alleen nog de laatste tien maken ze het net zo vaak met mij. En ik vind het heerlijk. Ik ben echt heel blij dat we weer een beetje winter hebben. En wat ga je nu doen dan? Ze hebben dorst en het water is bevroren, dus dan moet ik er wat water bij. Tobias. Zullen we die zijkant ook nog een beetje bespoelen? Het moet niet te heet zijn, dus Nee, dan branden ze de mond. de schavel. Op dit moment douchen wij elders, omdat het water is afgesloten. En ja, eigenlijk zijn we bezig met een buitendouche te maken. Maar ja, in de winter is dat natuurlijk wel erg fris. Dus wij wassen ons gewoon, net zoals vroeger met een washandje. En verder hebben wij de luxe dat we elders een badkamer kunnen gebruiken. Oh, Ja, gelukkig. Beetje warm. beetje warm. Ik zat eerst in een appartementje in de stad hier in Leeuwarden. En toen zijn we eigenlijk gaan kijken naar een beetje alternatieve woonmogelijkheden. Kwamen we toevalligerwijs eigenlijk op deze plek. Nou, het is hartstikke koud joh, maar is het te doen? Het is zeker te doen. Ja, zoals vanochtend vriest het dan gewoon in huis. Want deze is ook al vrij oud en niet zo goed geïsoleerd. Maar ik heb ook een houtkachel. Vier dekens op het bed en dan blijf je wel warm. Maar mis je dan niet je appartementje zeg maar, met de cv? Nee, eigenlijk geen moment. Nee.